En dames en heren, jongens en meiden, graag nu uw aandacht voor de volgende act. Ze doen dit jaar alweer voor de derde keer mee. Maar het is ze de laatste tijd helaas niet voor de wind gegaan. De heren zijn namelijk behoorlijk zwaar getroffen door de kredietcrisis. Ze hebben dit jaar zelfs een bijbaantje moeten nemen en ze werken nu hier bij Jaap in de sporthal. En dan kunt u zich wel voorstellen dat dat ook geen vetpot is. Daarom graag uw hartelijk applaus voor De Grote Boodschap. Sky, hello blue. There's nothing can hold me when I hold you. Feels so right, you can't be wrong. Rocking and rolling all week long. Ik krijg dat bier niet ongeslipt. Ik weet niet wat er hier allemaal in de zaal zit, maar het lijkt wel een stelletje uitgedroogde Polen. Ja, zit ie. Het is gewoon pauze. Kom, kom hier, jongen. Het is pauze. Ja, ja. Ja, ja, ik kom eraan. Hé, hey, verrek. Sta ik hier nou met jou bar op het podium? Ja, op het podium. Dan kan ik de hele zaal overzien. En we doen al die bejaarden hierboven dan. Bejaarden? Maar Cor, dat kunnen we toch niet maken? Dat is da capo. Die scheldt je toch niet uit voor bejaarden? Als je gewoon een pilsje kunt brengen. Ja, dag. Ik heb pauze. Dan moet je zelf ook komen halen. Hoe kunnen zij dat bier hier nou komen halen? Die kunnen toch nooit die trap af met die rollator? Valt er jou nou ook op, hè? Dat hier altijd dezelfde mensen vooraan zitten. Hoe kan dat nou? Dat komt door die meneer waarop die kaartverkoop is geregeld. Dan moeten we het 's ochtends vroeg tot 's avonds laat in de rij staan voor de beste plaatsen. Ja, dus? En dus zitten hier vooraan altijd die mensen die de hele dag niets beters te doen hebben. Maar waarom zit Peter van Gaal dan daar helemaal achteraan in de zaal? Ik ben wel toe in de pauze. Ga ik open door van die toffel bij Nico van Zandvoort. En met de genau dat ik kan verstaan waar hij wil drinken. Ja, zit die. Ik snap toch echt niet wat die mensen hier elk jaar komen doen, hè? Ik snap dat wel. Die komen kijken naar de pronkzitting. Dat is het grootste evenement van Bergen. Ho, ho, ho. Vergeet jij nou die dansavond in de Bergplaats even niet? Oh ja, dat is waar. Het grootste evenement van Bergen op de dansavonden in de Bergplaats. Nou dan. En die supersundagen bij cadeaus op het singeltje. Oké. Het grootste evenement van Bergen op de dansavonden in de Bergplaats en de supersundagen bij cadeaus op het singeltje. Nou dan. En die druk bezochte videoopnames van DJ Robert ten Broek. Oké. Het grootste evenement van Bergen op de dansavond in de Bergplaats. De supersundagen bij cadeaus op het singeltje en de superdruk bezochte videoopnames van DJ Robert ten Broek. Nou dan. Ja, zit ie. Ja, dat zit ik, ja. Maar jongens, dat hele pronkzitting gedoe hier, hè, dat is er gewoon zwaar overschat. Hoezo dan? Nou, denken jullie nou echt dat in Alt van den Burgt de hele dag door die megafoon praat? Ja, dat denk ik. En dat is nog leuk ook. Blijven zitten. Blijven zitten allemaal. Die persje is bijna klaar met spelen. En dan die misselijk makende parodie op Willy Gremmen.
Oh, ik heb er natuurlijk een nauwe opname gezien voor de pompzetting over bergen niet. Alsof die man geen Nederlandse volzinnen zou kunnen produceren. Als je even de moeite neemt om even wat beter te luisteren. Let op. Ik ben dus waarlijk zeer benieuwd naar de Jovele Kwinkslagen. Die deelnemende artiestengilde dit jaar voor haar publiek een petto heeft. Met betrekking tot het gedoopte liefdesvuur tussen Bea van het Brokje en mijn edele nageslag Nicolaas. Zie je nou echt? Wow, dan kunnen zelfs de mensen uit Pico Philly verstaan. Je hoeft hem alleen maar even de gelegenheid te geven om even uit te laten praten. Ja, maar die gelegenheid, die krijgt hij nooit. Want Willy is met Gertie getrouwd. Hey, maar het valt ook niet mee om als nieuweling tussen te komen bij de pronkzitting. Het schijnt dat dezelfde tegenwoordig grof wordt betaald alleen al genoemd te worden bij de pronkzitting. Ja, dat klopt. Leo Reinders, die had maar liefst €190 betaald voor een grap tijdens de pronkzitting. Door volledig incorrect nog wel, wordt het ook nog eens een slechte grap. Hey Bart, waar kom jij nou weer vandaan? Ik kom van buiten. Wat ben je daar nou eens te doen? Even kijken hoe laat het was. En daarvoor moet jij naar buiten. Ja, ze hebben een Berry Sport, zo'n verschrikkelijk nieuwe mooie klokken. En daar kijk ik al zo graag naar, hè. Nee, ik ruik het alweer. Hij is wezen roken. Ja, zit hij. Echt waar? Gadverdamme, smeerlap. Gadverdamme. Met de papa's gadverdamme is, daar ga je binnen niet meer met roken. Je ruikt tegenwoordig alles. Scheten, bier, nog meer scheten. Het lijkt me godverdomme wel de naald af. Ho eens even. Dit is een schoon publiek. Dit is de Bergse Pronkzitting. Dat is het grootste evenement van Bergen op de Danszaal in de Bergplaat. De superstunt. Ja, Dick, dat weten ze nou wel. Ja, maar het gaat erom dat het een schoon publiek is. Schoon publiek. Ik moet daar over. Daar zit een leden van het smidje. Jongens. Weet je wat wij volgend jaar zouden moeten doen? Dan gaan we chocolade sigaretten uitdelen op de Pronkzitting. Dat vinden de mensen leuk. En dat mag gewoon nog. Met een stom rookverbod. Wat een origineel, briljant idee. Ja. Daar zouden we volgend jaar iets mee moeten doen. Ja. Hé, jongens. Ja. Ik zat zo eens te denken, hè. Wat dachten jullie van Pronkzitting Nieuwe Stijl? Ja. Tijd voor intellectuele grappen. Intellectueel. Met diepgang. Ja, jongens, zo moeilijke woorden die ken ik niet. Ik ben geen Henny van Uden. Ja, zit die. Ja, dat zeg ik ja. Ik zie het al helemaal voor me. Een intellectuele avond. Dan bespreken we de nieuwste boeken. Hier op de Pronkzitting? Ja. Boeken? Ja. Man hier in Bergen schrijft helemaal geen mens geen boeken. Oh nee. En wat is dit dan? Dit is het nieuwe boek van Erik van den Burg. Om een lang verhaal kort te maken. En er is deel 1 tot met 25 van, hè? Ja, zit hier. Dat zin ik, ja. En dit is het nieuwe boek van Dokter van de Krocht. Er komt een man bij de dokter. En wat is dit? Dat weet ik. Dat is het nieuwe boek van Frankie van de Kamp. Hij heeft een boek geschreven over het christelijk geloof. God schepte de wereld in 7 dagen, maar ik ben op zondag mooi vrij. Nou, ik vind er allemaal geen flikker aan al die boeken niet. Kunnen we niet een televisieprogramma doen of zo? Een talentjacht, dat is ook kei populair. En hoe zie jij dat dan voor je? Hier is hij dan. René de Neut. Met... So you think you can dance? Oh, wacht. Dan weet ik er ook nog één. Hier is Patrick van den Kamp met Op zoek naar de nieuwe Jozef. School. Mensen, denken jullie nou echt dat het Bergse publiek zit te wachten op die onzin? Dat ze €10 gaan betalen voor die onzin? Ach niet, gillen met kijken. Geen 10, maar zelfs €11. Dat is helemaal niet waar. €10, dat staat zelf op een kaartje. Kijk maar. Nou, breng me een klomp. Ik zou toch zweren dat ik met Berry €11 heb moeten betalen. Die verrekte perifergaal.
probeert hij op slinkse wijze toch nog een slaatje uit de boom zitten te slaan. Ik ga dat op de bodem uitzoeken. De groep. Nou, ik weet niet hoe hij zijn eigen drukken maakt, toch? Net dat die bergsmensen op een eurotje meer of minder kijken. Nou, er is anders wel een kredietcrisis. Ja, City. Ja, daar zit ik. Ja, de Rabobank heeft al de helft van het mooiste pand van Bergen moeten verkopen. Dus er blijft eigenlijk niks over als twee simpele pinautomaten. En die zijn vervolgens ook niet eens altijd leeg. Altijd. Dan kunnen de klok op gelijk zetten. Is het carnaval? Automaten leeg. Verjaardag van Marco Reinders? Automaten leeg. Koopzondag met Albert Heijn? Niks aan de hand. Maar die bergsmensen worden echt niet warm of koud van een eurotje, meer of minder, hè? Pas nog, ging die Gaston hier rond met al zijn geld. Gaston, wie is dat? Ach, jij weet wel, met die roeie jas en die kale haren. Oh ja, die van de Kappelaan Kittlerstraat met die checks van 12.500 euro. Ja, ja, de nieuwe van. Goedenavond, ben je? Hey! Ik zeg, goedenavond, ben je? Hey! Ja, kijk, iedereen blij natuurlijk, of niet? Ja, daar viel eigenlijk ook wel een beetje tegen. Je kent die bergsnuchterheid, hè? Ja, ja, bedankt. Ja, ik snap dat wel. Wat kun je tegenwoordig nog doen met 12.500 euro? Dan kunnen we misschien als het even mee zit en een keer lekker doorzakken met mijn tennisvrienden hier bij jou. Ja, of we kunnen het ene keer tot volle tevredenheid van een nieuw bestoor meedoen met de collecte. Ja, of Alwin van Dijk, die kan het ene keer met heel zijn gezin gaan het eten bij de McDonald's. Oh, wat je trouwens wel kunt doen, hè, is dat je voor 12.500 euro het volledige wagenpark van Wimke de Jager kunt opkopen. Of je kunt uw eigen 1250 kerst knetterzat zuipen bij Willy in het café. Doe maar een tientje. Jongens, moet eens kijken wat ik nou heb gevonden. Wat is dat? Dit is de proclamatie van prins Theo de Muste. De proclamatie? De proclamatie. Dat zijn de spelregels die prins Theo voor ons heeft opgesteld tijdens de carnaval. Ja. Ook wel bekend als Theo's theorieën. Ja, zit ie. Kom op, lees verder, lees verder. Ja. 1. Je zult tijdens of voor de carnaval niet lelijk doen over een smak. Ja, kom op. Kom op. 2. Doe je dat toch? Dan komt met een adjudant Rini hoe Olly in elkaar het taekwondo in. Ja! 3. Je moet tijdens de pronkzitting geen grappen maken over de familie van Rabenstein. Hoppij. 4. Voor onze materiaal maak ik wel een uitzondering. Gelukkig, ik heb zoveel Martin Jan grappen liggen. Op gewaaier, kom. 5. Daar ik loodgieter ben, wil niet zeggen dat er flauwe grappen moeten worden gemaakt over pijpen, de lekken of aftrekken. Ik vind dat wel. 6. Dat geldt met name voor de bezige meidjes die smetbellen. Janet! Zeven, er zal die hoor tijdens de carnaval niets worden weggegooid. Als je het echt kwijt moet, dan breng ik maar gewoon de rest van de broekstraat. Ja. 8, die hoor dus ook geen snoep of confetti vanaf de prinsenwagen. Ja, want dan vindt ons man kei zut. Ja, dat is zut. Dat is wel zut. 9, hij heeft het gement. Waar heet die gement? Hij heeft jullie Anja gewend door in het gement. Oh. 10. Wie niet weg is, is gezien. God, dat weet ik nog ook. 11. Het thema van dit jaar is flora en fauna. Ja, zit die. Flora en fauna? Door aan de sauna zullen we doen, of niet? Ja. Is dat zo?
Hey, hallo. Jongens, gaan we aan de gang. Ja, ja. Jullie krijgen hier van niks zo weinig betaald. Niet om hier te staan, niks, hè? Nou, hop, voort, aan de gang. De Bergse mensen wachten. Ja, ja. Hop, aan de gang. Rockin' and rollin' all the time. Dames en heren, ze willen zelf graag altijd heel spraakmakend zijn. En daar zijn ze ook vanavond, dacht ik, weer behoorlijk goed ingeslaagd. De grote boodschap.